Goedemiddag allemaal. Hartelijk welkom op Bruinze. Mijn naam is Cor Lavos en ik ben de CEO van Bruinze Storage Group. Dit mooie bedrijf wat zo'n hele duidelijke plaats in Nederland heeft. Was tweede zak de top 10 van sterkste merken in Nederland en daar zit Bruinze nog steeds tussen. Historie die teruggaat tot 1897, oprichting van dit bedrijf. En nu in 2015 zijn we er nog steeds. En dat komt denk ik in de basis omdat wij producten maken al jarenlang. En zeker onze archieven die dateren uit de jaren 50, die in de basis al heel erg duurzaam zijn. We hebben heel veel klanten waar de systemen 30, 40, 50 jaar staan. Dus we zouden ons er heel makkelijk vanaf kunnen maken met, 50 jaar, dat is toch hartstikke duurzaam joh. En dat kan nog wel 50 jaar blijven staan. Dus we zijn klaar. Ja, dat vonden we toch echt eigenlijk niet genoeg. Waar u vandaag bent, dat is onze productiefaciliteit. Hier maken wij de systemen, dat zult u straks ook zien. Ik zeg altijd IKEA Plus. Het zijn bouwpakketten die ter plekke bij de klanten worden opgebouwd. En opbouwen, dat kan betekenen één dag, dat kan betekenen een week. Dat kan ook zomaar een half jaar zijn. We leveren nog steeds archiefsystemen die 50, 60, 70, 80, 90 kilometer archief bevat. Maar daarnaast zijn we ook actief aan andere markten. Musea zijn we absoluut een van de wereldspelers. We zijn heel sterk ook in de universiteitsbibliotheken, maar gaan ook steeds meer vanuit het concept ruimtebesparing werken. En echt ruimtebesparing betekent ook besparen op je verwarming, op je verlichting. En dan kom ik al langzamerhand in de richting van ons thema vandaag, de circulaire economie. Dus dat is iets wat we eigenlijk wel heel erg in de genen hebben. Dat is dat wij ruimtebesparende oplossingen leveren aan onze klanten. We worden ook steeds sterker in de retail. En eigenlijk is het zo dat elke klant die ruimteprobleem heeft, daar kunnen wij een oplossing voor bieden. Maar hoe ga je nou in een bedrijf dat enorm trots is op zijn product, maar wel heel erg technisch is van oorsprong, hoe ga je nou zichtbaar maken dat je met z'n allen die volgende stap wilt maken en ook weer naar buiten? Want ik zal u eerlijk zeggen, de afgelopen jaren ben ik al een paar keer door mensen aan mijn jas getrokken hier, die zeiden, jij loopt wel heel erg buiten te schreeuwen over Bruinzeel. Ja, dat zat niet in de cultuur van Bruinzeel. Als een product hier de poort verlaat, dan is het een topkwaliteit product wat gewoon 40, 50 jaar probleemloos bij een klant staat. Maar om ook te vertellen wat je doet aan klanten, en dat je bezig bent om te zorgen dat je uiteindelijk een duurzaam product neer gaat zetten, ja, dat is toch wel even wat anders. Bram heeft een mooie introductie gegeven. Ik wil graag met praten over duurzame samenwerking. De sleutel daartoe dat echt zit in partnerships. Want dat hebben wij ook hierbij heel duidelijk ondervonden. En dit is even een sheetje uit het onderzoek. En wat ik al zei, ja, als we kijken naar onze concurrenten, dan zien we dat we beter scoren op duurzaamheid. Nou, wat ik al zei, klaar, huppatee, leuke folder, dat zetten we op de website en we zijn klaar. Nee, dit is eigenlijk pas het begin om te zeggen van, jongens, dit is hartstikke mooi. We kunnen ons daar op onderscheiden. En heren van sales, misschien kunt u het meenemen in de gesprekken, dat zou fijn zijn, maar dat is niet voldoende. We hebben gezegd, dit is de start. Dit is puur de foto, de nulmeting waar we staan. Maar we moeten nog verder daarin gaan. En dan kom je heel snel op een andere keuze. En dit plaatje symboliseert dat wel. Ga je circulaire economie zien als een bijgerecht? Van, oh ja, dat hoort er ook wel bij en de marketing doen we het wel aardig. Of ga je zeggen, nee, het wordt een hoofdgerecht voor ons. Een integraal onderdeel van onze strategie. En als Bruinze Storage Systems hebben wij ervoor gekozen om het een integraal onderdeel van onze strategie te maken. Omdat we zeggen, het zit in de basis van onze genen. Maar we willen ook niet dat het lijkt alsof we heel erg groen bezig zijn en heel erg betrokken. Maar we willen het echt gaan doen met z'n allen. Ja, dat wil toch wel behoorlijk wat zeggen. Dus een ambitie voor de lange termijn. Die geldt voor iedereen. Iedereen kan daaraan bijdragen. En ons hoofddoel als eerste is dat we heel duidelijk in beeld hebben wat betekent dat nou voor Bruinzeel. Wat is dat nou uiteindelijk, circulaire economie binnen Bruinzeel? We hebben net de trendsport van Bram. Welke kant gaat het op? Waar moet je rekening mee houden? Nou, dan moet je eerst heel duidelijk hebben wat betekent dat nou voor Bruinzeel. En een afgeleid doel is dan, hoe kunnen we de volgende stap maken? En dat is die inclusieve economie. Dat je echt op de mensen, de component mens, veel meer gaat betrekken. En ook een stuk People Planet heel duidelijk vorm gaat geven. Maar nogmaals, en dat past ook heel erg bij Bruinzeel,
begint vooral heel erg aan de basis. Wat kunnen wij, elke medewerker hier binnen ons mooie bedrijf, doen om te zorgen dat we stappen richting de circulaire economie gaan maken? Nou, we hebben een ambitie uitgesproken. Als we kijken naar het huidige aantal kilotons aan CO2 wat het bedrijf uitstoot, dan ligt dat ongeveer op 4,2 kiloton voor de operations, dus de fabriek hier draai onderhouden. Maar we zien dat de grootste aantallen zitten in het materiaal dat we gebruiken. En dan is 80% van ons materiaal is staal. Nou, ik heb zelf 4 jaar in de staalwereld mogen bivakeren. En daar riepen wij met z'n allen dat staal een enorm duurzaam product was. Sorry mannen uit de staalwereld en vrienden van de leveranciers. Maar we weten met z'n allen dat er ook enorm veel energieverbruik nodig is om staal te maken. Ja, er wordt een percentage scrap gebruikt om het ijzer om te vormen tot staal, waardoor het heel sterk is. Maar wij zijn nu echt op zoek naar de volgende stap. Wij zijn aan het kijken en wij zien ook al dat er al bedrijven bezig zijn met veel hogere percentages recycled staal in hun producten te doen. Maar het is dus een hele belangrijke uitdaging. Als we echt stappen willen maken, zullen we dus aan het basismateriaal van onze producten staal echt moeten gaan sleutelen. En dat gaat terug naar de basis, dat gaat terug naar onze innovatieagenda. En dat kan dus betekenen, en daar zijn we volop mee bezig, dat wij de basis van onze producten heel anders zullen moeten vormgeven. Misschien is het niet meer van staal, misschien is het zo meteen van samengeperst hout. We hebben net een crowdsourcing wedstrijd gehouden, dus een ontwerpwedstrijd, waarbij jonge ontwerpers met alle ideeën kwamen. En dat iemand de zijpanelen van jute gemaakt. Ja, fantastisch, helemaal 100% groen. En dan kun je ook allerlei fantastische zaken mee doen. Maar voor ons is het in ieder geval heel belangrijk dat we op die manier uit onze bekende comfortzone worden gehaald. Wij doen dingen al sinds 1897, dat vinden we dat we hartstikke goed doen. Maar we moeten gaan omdenken, we moeten echt anders kijken. En dus ook aan de basis van onze systemen durven komen. En dat doen wij, want wij leveren mobiele oplossingen die van links naar rechts gaan. En die kregen we opeens in de ontwerpwedstrijd systemen die uit het plafond kwamen. Systemen die in een stervormige richting gingen draaien. Systemen van hout, wat wij vroeger al deden. Dus ja, dat betekent wat. Het was wel heel leuk. En Roland zal het maar vergeven, maar ik weet nog dat de eerste ideeën binnenkwamen in de crowdsourcingwedstrijd. De mannen van R&D zeiden, ja, is leuk, maar dat kan. Dus echt, ja jongens, gaan we echt kijken hoe kunnen dingen nu wel en hoe kunnen we nou met z'n allen die stappen daarin maken. En het belangrijkste staat hieronder, dat is no greenwashing. Ik doe volgens mij niks. Dat is even hier, we schakelen even naar... No greenwashing, dat hebben we heel duidelijk gezegd. Dus niet aan de buitenkant te doen zijn en dan in de binnenkant dat niet hebben. Nee, echt duidelijk die ambitie neerleggen en zeggen, dit is waar we naartoe willen met z'n allen. En het dan ook daadwerkelijk gaan doen. Start from scrap. Zoals ik al zei, 80% van onze producten zijn van metaal. En dat betekent dat wij ook afval daarvan hebben. Maar nog veel mooier is dat de korrels die u ziet en die u zo meteen ook in de fabriek ziet, dat we eigenlijk al heel lang bezig zijn om daar stappen in te maken. Wij gebruiken ongeolied materiaal en dat betekent dat wij de producten, zodra we ze, als we van de legborden, u zult dat ook zien aan de lijn, zodra de legborden worden gekapt, worden ze direct aan de lijn gehangen, kunnen ze direct gekoeld worden. Normaliter zou je dat de olie eerst de chemicaliën van het product moeten verwijderen. Dus dat is al een hele belangrijke stap in ons productieproces. Die wij jaren geleden, ruim 10 jaar geleden al hebben gezet. Maar u zult ook zien dat er afval uit vrijkomt. En scrap, dat wordt ook weer gerecycled, dat gaat terug naar de staalfabrikanten. Die dat dan weer hergebruiken. Maar wij hebben dat verder doorgevoerd en gezegd, oké, laten we dan een stap verder daarin gaan. En dat is een mooi voorbeeldje. Dat is een van de relatiegeschenken die wij aan met name buitenlandse relaties vaak geven. Of om te laten zien van, uit... scrap kun je ook iets heel moois maken. Deze schaal wordt door een kunstenaar en echt de circulaire gedachte wat mij betreft heel duidelijk laat zien. Terug naar de strategie, zoals ik al zei, integraal onderdeel van onze strategie. Maar dat kunnen we niet alleen. En dat is denk ik een van de allerbelangrijkste zaken als je samen de circulaire economie wil doen. En dat zal ook denk ik in de business case van Philips heel duidelijk naar voren komen. Uit ons netwerk en uit onze contacten kwam op een gegeven moment het idee van, oké, we moeten wat gaan doen.
dan kun je een aantal dingen doen. Ramplas, zeggen ze dan, betekent gewoon alle TL-verlichting vervangen door een zuinige TL. Maar goed, dat vonden we toch een stap die nog niet ver genoeg ging. Dus we hebben gezegd, we willen echt het maximale eruit halen. Maar goed, wij zijn eigendom van de Private Equity Fund, privé-investeerders, ja, en de business case op lampen, dat gaat je niet lukken. Dus toen dachten we van, oké, en toen? Hoe kunnen we nou zorgen dat we en bijdrage leveren aan de circulaire economie door minder stroom te gaan verbruiken? Hoe kunnen we ervoor zorgen dat hier een betere werkomgeving ontstaat voor onze medewerkers? En hoe krijgen we het zo geregeld dat onze investeerders niet gaan zeggen van, nou ja, 500.000 in licht, dat gaan we dus niet doen. Dat is de basisgedachte geweest achter dit project. En ik denk dat dat gewoon heel mooi was om te zien dat in de keten eigenlijk allemaal worstelden. Want ik kan niet wel vertellen, nou, het liep echt gesmeerd, het ging geweldig. En nee, binnen Bruinsel werd geworsteld, binnen Philips ook, want we wilden graag. Maar dan komt er toch niemand uit Amsterdam die zegt, nou, leuk verhaal, maar niet bij ons op de balans, hè, want dan krijg je een bedrijfseconomisch aan de grond. En dat is denk ik ook wat we hier horen. Ook binnen de bankenwereld is het absoluut nu een thema. ING, ABN zeggen, wij gaan ermee aan de slag. Maar lopen dan ook tegen de traditionele regeltjes aan en de manier van denken van vandaag. Ja, het is natuurlijk een heel raar idee, hè, dat je tegen iemand zegt, ik koop jouw product. Dus meneer de staalleverancier, ik ga jouw product gebruiken, dan ga ik daar iets van maken. Het staal blijft van jou en de kast is dan van mij en die ga ik dan bij mijn klant inzetten. Die betaalt alleen voor het gebruik. Nou, iedereen maakt zulke duurzaamheidsrapporten, maar dat komt er nog niet in voor. Dus het betekent echt dat in die hele keten we allemaal moeten nadenken van, ja, hoe moeten wij nou veranderen? De banken moeten naar andere financieringsmodellen. Hè, ik hoorde van Helmut dat daar ING is over aan het nadenken. Hè, van, oké, misschien krijgt dan een andere hypotheekvorm waarbij het licht en het bruinzeelsysteem wel van begin af aan meegenomen kunnen worden. Hè. Maar heel mooi om te horen dat jullie er ook echt volop mee bezig zijn. Hè. En het is voor iedereen echt worstelen in een positieve manier van, ja, er moet wat gebeuren. Hè. De kern van het Ramse verhaal, die planeten gaat niet lukken, dus er moet echt wat gebeuren. En ik denk dat dat ook wel het verhaal is. En dat is ook de reden dat Ramse zegt, het moet gebeuren. We kunnen niet nog 50 jaar wachten met z'n allen. Ik was afgelopen vakantie was ik in Canada en ik schrok daar echt van een aantal dingen. Allereerst de enorme energieverbruik. Iedereen rijdt naar een V8 met 1 of 4. Ach ja, de benzine kost 70 cent, dus daar zou je druk om maken. Hè, maar op een gegeven moment kwam ik bij een gletsjer en daar stond een bordje hier. Ik sta op een bordje 1986, daar lag hij in 1986. En 150 meter verder, daar was de boot van de gletsjer, de voet van de gletsjer. Dus in 30 jaar tijd amper is er op 150 meter van die gletsjer weggesmolten. En dan zie je echt wat er aan de hand is. Ik las dat vorige week, denk ik, dat je ook gelezen heeft. Warmste zomer ooit, met een gemiddelde temperatuurstijging van 1,5 graad op aarde. Dat is gewoon zorgelijk. Er moet echt wat gebeuren. We kunnen wel allerlei redenen roepen waarom het niet moet gebeuren. Maar dan heeft deze planeet, en ik denk onze, alle mensen die nog na ons komen, een absoluut probleem. We kunnen onze ogen sluiten en zeggen, nou ja, na 30 jaar ben ik hier weg. Ik vind dat het niet kan. Het is echt een personal commitment van mezelf ook om daar voor te gaan. Nogmaals, partners dus heel duidelijk in het totale verhaal. Partners zijn allemaal op zoek. Verwacht niet dat het in één keer goed gaat, dat het perfect gaat. Maar zoek de juiste partners. Zoek die partners aan je leverancierskant, maar ook aan de klantkant. Want ook heel veel klanten zijn bezig met duurzaamheid. Wij zien dat bij klanten van ons. Museumwereld is een mooi voorbeeld. Wij maken 3 jaar een plan. Nou, daar lachen ze in het museum over. Daar bouwen we over 10, 20, 30 mensen. Visies van 50 jaar verderop. Dat is natuurlijk ook zo met een collectie die honderden jaren al bestaat en nog honderden jaren mee moet. Dus daar is ook duurzaamheid een absoluut thema. Nou, een voorbeeldje van onze partnerships. Met wie werken wij dan samen? En Bram Adema van CVP heeft u al gezien. Philips, waarbij we vandaag december organiseren. En waarmee we samen de circulaire verlichting die nu hier is veranderd. Hebben gerealiseerd. En ik zeg branden. Maar achter mij brandt hij niet, want dat is ook een van de dingen van onze huidige verlichting. Als er niemand in de gang aanwezig is, gaat het gewoon uit. En zodra men de gang in ingaat, gaat het aan. Helemaal niet zo bijzonder. Hetzelfde geldt voor de verlichting boven de machines. Onze machines en onze robots die doen het uitstekend zonder licht. Maar wij hingen daar enorm veel TL-balken boven. Want het is toch belangrijk dat je machines ziet staan. Andere manier van denken. Hè? Nu staan de machines in principe in het donker. En als onze medewerkers erbij zijn, dan is het licht nodig.
MVO Nederland, belangrijk platform. Ik ken ze zelf al vanaf eind jaren 90 uit mijn toekomst Nationaltech, inmiddels Rico-tijd. Belangrijke club die het voortouw neemt en durft te nemen. En voor ons ook heel erg prettige sparringpartner. Wilfinger, waarmee we samen de CO2 footprint hebben uitgerekend. Want we doen al een heleboel dingen en we deden al een heleboel dingen binnen ons bedrijf. Circular Economy, waarmee we een Circular Economy scan hebben gedaan. Wat als basis dient voor onze inkopers. Om ook steeds meer duurzaamheid in onze inkoopprocessen te gaan brengen en in de samenwerking met de leveranciers. En daar dus ook leveranciers op te gaan selecteren. En dat is een hele belangrijke, want nog te veel wordt gekeken naar de prijs en de kwaliteit. Maar het is veel belangrijker dat je gaat kijken naar, oké, wat is de toegevoegde waarde van die leverancier aan mij als bedrijf, maar ook op het gebied van circulaire economie en de visie. En Greendale, waar we onderdeel van geworden zijn, waarbij de overheid echt zich gecommit heeft om al overheidsgebouwen te verduurzamen. En wij op dit moment meedraaien in een pilotproject voor de Koninklijke Bibliotheek in Den Haag. Je led case, ik heb al een aantal dingen over verteld, ik ga ze niet allemaal herhalen. Maar nogmaals, belangrijk is dat het gedachtegoed hier 100% circulair is. En dat is denk ik het allerbelangrijkste. Philips en Bruinzel hebben zich gecommit. En dat betekent dat de verlichting die je ziet en die wij gebruiken elke dag van Philips is. Niet van ons. Wij betalen een maandelijks bedrag voor het gebruik. We reduceren hier 73% energiebesparing. Maar dat gaan wij dus niet zien in de kosten, maar dat gaan wij echt zien in die CO2-reductie die we doen. En dus qua kosten is het ongeveer budgetneutraal, maar daar hebben wij wel een state-of-the-art lichtinstallatie voor gekregen. En als we zo meteen gaan rondlopen, vraag ik rust aan de medewerkers op de werkplekken. De mannen zeggen, het is veel rustiger geworden, ik heb veel beter licht gekregen, want ik werd altijd van bovenaf. Kwam het licht en dat was ongeveer overal hetzelfde. We hebben nu echt per locatie gekeken van welke lichtsterkte is nodig. Soms hebben we wat extra licht erbij geplaatst. Vraag het zo meteen naar mensen op de wagenafdeling. Ze zullen meteen zeggen dat ze s'avonds als ze thuis komen minder moe zijn. En dan maken we dus een stap naar het inclusief. En willen we dat dan allemaal graag meten? Ja, misschien gaan we dat zo meteen wel een keer zien in ons ziektebezuin. Dat is al laag. Misschien wordt het nog lager. Maar ik denk het allerbelangrijkste is dat we van onze medewerkers terugkrijgen. Hey, Bruin, wat fantastisch wat jullie doen. Ik voel me gewoon veel prettiger en als ik nu s'avonds thuis kom, dan ga ik niet lang op de bank liggen, maar dan ga ik nog wat doen omdat ik energie over heb. Ik denk dat het ook een stuk is van goed met je mensen omgaan. Consumeren het licht dus als een service. Dus als er, en dat is denk ik het andere denken. Wat ik al zei, in de keten, je moet niet meer denken, ik moet een product kopen en dan moet ik het afschrijven. En dat betekent nogal wat. Dat betekent dat een heleboel zaken gaan vervangen. Gisteravond las ik een artikel en er stonden weer al die banen in die gaan verdwijnen op korte termijn. Er verandert wat, maar er blijft ook een heleboel dingen hetzelfde. Maar ook binnen bepaalde beroepsgroepen zullen zaken verdwijnen. Ik zei het al, de financier moet anders gaan nadenken. Dat betekent ook dat accountants anders moeten gaan kijken van oké, hoe moeten we dit soort dingen gaan waarderen. Er gebeurt nogal wat, maar ik denk dat we daar samen ongetwijfeld uit gaan komen. Maar licht als een service is dus totaal iets anders. Het is ook heel leuk, 2 weken geleden waren onze eigenaren hier, raad van commissarissen, budget review. Nou, en ze waren hier inmiddels al 4 jaar niet geweest. Ik geef elkaar ook betrokken ze zijn, nee, dat is een grapje. Maar liep rond door de fabriek en ik denk, ik ben benieuwd. Hè? En uiteindelijk was het toch een van de mannen, is dat die verlichting? Ja, dat is het. Oh, dat kost nog een maand. Ja, maar goed dat we geen business case hebben gedaan, hè? Nou, gelukkig was er eentje die het zei, maar de andere zeiden het niet. En dat vond ik wel heel positief. He, want in het verleden zouden ze alle 6 gezegd hebben, verhaal en de verlichting is te goed, dat moet je gewoon niet doen. En ik ben daar heel erg blij mee, want ook onze eigenaren hebben een fantastische website. En er staat een geweldig verhaal in over duurzaamheid. En daar kon ik wel heel flauw aan refereren. Maar ik denk dat wij het hier gewoon hebben laten zien met z'n allen dat het gewoon kan. En dat is denk ik heel belangrijk, leiderschap laten zien. En iedereen hier in de zaal kan denk ik een verschil maken binnen zijn of haar bedrijf. Vallen weer uit. Ik wilde jullie nog wat laten zien, maar dat gaan we gewoon zo meteen in de praktijk laten zien. We hebben al de nodige zaken gedaan, zei ik. Wij gebruiken poedercoat om onze producten van een laklaag te voorzien. Dat is al een product wat enorm energiezuinig is.
Wij ontvetten onze materialen die we nog moeten ontvetten. Dat doen we alleen met de voorpanelen. Daar hebben we ook, gebruiken we veel minder chemicaliën. Nou, al die zaken opgeteld hebben ons al een behoorlijke reductie op CO2 gegeven. Ik had u even onze infographic willen laten zien waarin we dat soort dingen kunnen meten, maar er is niet. Want we willen het ook wel inzichtelijk maken om het leven te krijgen. Dus dat betekent dat we hier zeg maar op het gebied van energiebesparing, de werkomgeving, het gebouw, je ziet de teller meelopen, dus allemaal gelang we wijzigen. Zien we dus, we hebben dus 44.000 kuub gas bespaard. We zijn bezig op het gebied van logistiek, we zijn bezig op het gebied van de rauwe materialen. En dus we hebben 300 ton staal minder verbruikt, minder kopieën. En als je al die zaken gewoon optelt, dan zie je uiteindelijk dat je toch al een behoorlijke CO2-reductie kunt realiseren. World Class Manufacturing, we hebben hier 1500 verbeterprojecten gedaan in de fabriek vanuit de medewerkers. U zult dat zo meteen ook zien, het overal hangen whiteboarden. En we hebben gezegd, we moeten naar het laagste niveau in de fabriek. De medewerkers werken dadelijk hier, die weten wat niet goed gaat en die weten wat nog beter kan. Ook daar allemaal verbeteringen. Poedercoaten, volbehandelingen die we niet meer hoeven te doen. En zo meten we dus op al die verschillende onderdelen en al die verbeterstapjes hoe wij uiteindelijk tot onze totale besparing kunnen komen. En mag ik ietsje stellen? Je ziet het op allerlei vlakken. Samen verpeste lucht, minder transport intern. Totaal nu zeg maar bijna 3 miljoen kilo CO2 bespaard in 2050. En dit is iets wat wij zelf willen gebruiken. En ik ben ook enorm trots dat we overal in de fabriek de printout hiervan zagen. U zag, het is een vrij lang ding als je dat op je scherm moet laten doen. Dus de meeste afdelingen hebben het gewoon uitgeprint als een levend document. Niet van, oh, daar komen 100 mensen in de fabriek en jongens overal even ophangen. U zult het zien, dat leeft, de mensen zien dat en dat is voor mij betreft ook de manier. Iedereen kan zijn bijdrage leveren aan een stap in de richting de circulaire economie. Dank u wel voor uw aandacht. We gaan nu beginnen aan de rondleiding. Daarvoor gaan we de boel opdelen in vier groepen. Het belangrijkste